Geluk. Wat heb ik baald vandaag? En van tevoren had ik gedacht dat zo'n schiere dag worden zal. Alle kansen waren ervoor. Het zonnetje scheen. Ik had mijn fiets oppoetst en de banden opgepompt. De versnellingskobbel nog goud nakeken en de remblokjes. Eigenlijk kon er niks misgaan. Alleen nog moest ik nou zelf nog goud presteren. Het is vandaag de dag van de dikke bandenrace. Eén keer in het jaar en wie fietswedstrijd. Ik heb een oud karretje, maar mijn geval zei mij dat ik wel eens winnen kon. Hier W, 5 euro, voor die leg ik hier vast deel. Dat is voor het middag. En als je bij de bovenste draai eindigt, dan verdubbel ik de uur. Dat zei mijn papa. Hij denkt dat ik op die manier beter presteer. Opa wil ook nooit achterblijven. Hier Willem van mij hetzelfde. En denk eraan, Riese Apmol van de boom. Dan verdubbel ik er ook. Ome Cor grabbelde in buizen. Hij had geen knip bij aan, maar er kwam een smoezelig papiertje uit. Hier W, als u nou wens of verlust, dat moet nooit uit. Dit is voor die. Ik stopte het briefje maar in buis. Om 4 uur knalde het startschot. Het was een hal gekrioel, wel 50 deelnemers. In Apmol bebaarden we een koppositie in te nemen. Het lukte me om voordelijk bij de eerste 10 te komen. Mijn versnelling klikte soepel naar een hogere stand. Op het keienstrootje achter het kerkhoflaans moest ik goed kijken. Je ligt door zo op je snuffert als je te hard reed. Maar ik bleef bij de eerste 10. Op de lange baan van het gemeentehuis naar de bank schoof ik naar voren. Ik hoorde bij de eerste 5 en ik velde me nog halfdal naar het muid. Na 8 rondjes had ik de tweede plaats genomen. Vlak achter Jeroen Bakker. Aan kant van straat zag ik mijn mama rauw mee reden. Dibbedabedoe, verdubbel. En toen, weerom, op Keienstrootje gebeurde het. Door denderde ik over een dikke steen. Het schokte door mijn polsen. In één keer had ik geen grip meer op het stuur. Twiel dook op ziek de baan in. Apmol niet zo slim, maar door stond een verkeersbord. Ik knalde er bovenop en lag ondersteboven mijn baan. Ik herstelde mijn vlug en sprong weer op fiets, maar kijk, een dikke bochel in mijn voorraad. Ik kon het wel vergeten. Ik kon mijn fiets wel in elkaar trappen. Zulks wat heb je nou altijd met die lelke oude rutfiets. Soms kijken we met elkaar televisie. Op tafel lagen 10 euro's. Dan de 20 wezen kent. En nooit te vergeten beker voor de winnaar. Er buitelde allerhand cijfers over televisiescherm. Is toen geen prijs, W, zei ome Cor. Jou nooit zo stom, ik ben met fiets over de kop geslogen, dat weet je toch, antwoordde ik. Dat bedoel ik nooit, kijk eens op dat briefje dat ik die vanmiddag gegeven heb. Een prijs van 1000 euro is gevallen op alle lotnummers die eindigen op 546, zei de presentator. Ik volgde het briefje open. Ome Cor had me een lot van de staatsloterij gegeven. In de laatste cijfers een 5, een 4 en een 6. Ze lachten me touw. 1000 euro. Dat is nog eens een prijs. Door kun je een